Welkom, lieve luisterblaadjes. Daar zijn we weer met de aanvang van de tweede kwalificatie, die natuurlijk voor de tweede race van de Formule Renault 3.5 kampioenschap van SRVN is. Inderdaad, we hebben net een prachtige eerste race gezien, een sprintrace van 20 minuten, maar we gaan ons nu opmaken voor de kwalificatie voor de hoofdrace van 40 minuten. 40 minuten zweten in deze Formule Renault 3.5 auto's. Het valt me op dat de baan groen is geworden. Waarschijnlijk hebben we een flinke regenbui tussendoor gehad. Dus dat zal eventjes lastig zijn voor de rijders. Want nou hebben ze echt weer even een paar rondjes nodig om die baan weer snel te maken. Inderdaad, we zijn nog een goede 7 minuten de tijd hebben we daarvoor. En dan maakt het zo'n baan opeens wel compleet anders, Giel. Ja, absoluut. Want je rempunten liggen eerder, je bochtensnelheid is lager. Je moet overal rekening mee houden. Dus ik verwacht niet dat we aan die 1 minuut 42.5 zullen gaan komen die René Hoogterp in de eerste kwalificatie neer heeft kunnen zetten. Nee, dat lijkt me inderdaad ook. Ik zit eventjes aan boord bij, wie was het ook alweer, de Southeast Bolide met de rode, dat is dus Twan Capelle. We gaan even een rondje met hem meekijken. Even kijken hoe hij zijn time de ronde gaat tackelen. Gaat hier inderdaad het rechte stuk op. Van start finish de lange doordraaier naar rechts. En je ziet al meteen dat hij niet het vertrouwen heeft dat de auto goed de bocht om zou gaan. Want hij laat het gas behoorlijk los. Ja, dat is inderdaad opvallend. Rijdt wel heel netjes, maar ja, dat is ook niet zo raar. Die baan, je ziet ook waar we net nog zagen dat er echt een donkere, echt een diep donkere kleur over de baan liep waar de auto's rijden. Is dat nu nog maar een flauwe lichtgrijs baantje geworden. Zo hier aankomen bij het belangrijke rempunt naar rechts toe. Waar Maurice Willems voor hem wellicht nog tijd gaat kosten. Die lijkt wat langzamer. Inderdaad, maar ook voor Twan Capelle zou dit nou tijd kunnen gaan kosten. Want er is al weinig grip, maar als je dan ook nog wat downforce verliest doordat er iemand vlak voor je rijdt. Inderdaad. En Willems vindt eraf, dus dat probleem is opgelost. Maar het is even de vraag hoeveel dat scheelt in tijd. Nou verwacht ik niet dat hij hier zo heel veel last van heeft gehad. Hooguit een schrikmomentje van wat gaat hij langzaam door die bocht. Dat verwacht ik niet, maar ik denk dat het allemaal wel meeviel. Inderdaad. Technische gedeelte van het circuit. Hier goed zorgen dat je de auto in balans houdt. Van het heen en weer slingeren. Dan gaan we hier het rechte stuk op. Zorgen dat je niet te veel inderdaad over de curbs heen gaat. Zoals Twan hier wel doet. En de auto snel weer in het rechte spoor zet op het rechte stuk. Luister even naar het geluid van deze prachtige Renault Bolide. Aanremmen de piepende banden en hier is het ook weer zorgen dat je de auto goed wijd laat lopen. En gaan we kijken wat voor tijd hij hiermee neer kan zetten. Een 1.48.4 voor Twan Capelle. Terwijl zet daar wel op dit moment de snelste tijd mee neer. Ja, Maurice Willems natuurlijk een mooie 2.01.4 na zijn spin. Dat is natuurlijk iets heel raar. Hij heeft hem in ieder geval een tijd neer kunnen zetten. Goed, ik zie dat meneer Hoogterp, onze polezitter van de race 1 en racewinnaar natuurlijk. Dus we stappen daar eventjes bij aan boord. Kijk. Ja, hij zal de tijd van Jan Mensing, die hem net heeft neergezet op 1.46.494, zal die moeten gaan verbeteren. Je ziet dat er echt al steeds meer rubber op de baan komt, dus het loont hier nou echt om zo lang mogelijk te wachten met je vliegende ronde. Inderdaad, zo snel gaat het inderdaad dan toch wel weer dat daar weer de snelheid in terug te halen is en de grip terug te halen is. Je ziet ook het verschil wat we net zagen bij Twan Capelle, hoe René dat hier nu doet. Mooi in beeld links bovenin, gaat daar wel erg wijd. Ja, nou, hij remt nog eventjes om zijn remmen mooi op temperatuur te brengen. De Oeman Street.
voor een zo mooi mogelijk exit, zodat hij al met zo'n hoog mogelijke snelheid start-finish streep op kan. Gaat daar inderdaad de start-finish over, daar de eerste bocht in. Oh, gaat daar wel erg wijd. Komt dat goed met die curb? Nou, dat scheelde me niks. Hij probeerde hem vol gas. Hij probeerde hem vol gas. En toen na het insturen... Ja. Dat kan hij toch wel weer mooi, hè? Die auto onder controle houden. Ja, prachtig om te zien hoe hij inderdaad op het uiterste van de limiet van die auto en de grip waar dat er op dat moment niet was, toch hem in het rechte spoor kan houden. Hard aanremmen voor de korte bocht naar rechts met de chicane daar. De auto heeft de neiging om daar heel erg springerig te reageren als je daar de curbs aan raakt bij het accelereren. En kijk wat een snelheid dat is, hè, hier over deze prachtige baan in het zuidelijke puntje van Florida. De temperaturen zijn redelijk, 24 graden op dit moment. Zowel van de baan als van de lucht. Dus het is redelijk te doen voor de heren. Niet te extreem warm. Zoiets hadden ze ook wel voorspeld, inderdaad. Ik geloof dat het tijdens de race zou het... ook zoiets zijn, maar zou de temperatuur gedurende de race een paar graden omhoog gaan. Nou, dat zouden de auto's allemaal aan moeten kunnen. De hoogte heb je hier over het rechterstuk heen dendert op weg naar de Sunset Curve. En wat mij opvalt is dat René al op de 163 km per uur, of 263 moet ik zeggen, al in de limiter raakt. Ja, en jouw het lukt hem weer 1.45.013. En is 14e sneller dan Robbie Bouchon, die een uitstekende tijd heeft neergezet met 1.45.4. Voor Joost van der Stoep, die het toch ook wel netjes gedaan heeft, met 1.46.3. Maar goed, dat is alweer 1,3 seconden. Dan valt dus Jan-Wim Ensink toch eigenlijk wel tegen met een 1.46.4. En is hij wellicht toch te vroeg naar buiten gegaan, met nog te weinig grip op de baan. Er zijn op dit moment Wouter Sonderwal, Bram Kuipers en Robin de Jong en Mark de Vries en Bram Beelen die nog op de baan zitten. Waarbij Wouter Sonderwal net ook zijn tijd heeft neergezet van 1.50. Dus die is in ieder geval voor nu alweer klaar. Eerst even afwachten wat Bram Kuipers, Robin de Jong en Bram Beelen en natuurlijk ook Mark de Vries doen. Ik kijk momenteel eventjes mee met Bram Beelen. Komt nou de laatste bocht door, dus zullen we ook elk moment weten wat voor tijd hij gaat neerzetten. Inderdaad, komt hier start en finish over en dat is een derde tijd met een 1.45.5. En nogmaals, een sterk rondje voor Robbie Bouchon, die dus nog steeds zijn tweede plek vast heeft weten te houden. Zo ook Robin de Jong de laatste bocht doorkomt op dit moment. En met 0 seconden over de finish komt en wat doet hij? Ja hoor, hij zet er een tweede tijd neer. Slechts 91.000ste van een seconde langzamer dan René Hoogterp zijn teammaatje. Nou, dwingt daarmee de rest van het veld naar achteren toe. Met de fouten die we René hebben zien maken. Nou inderdaad. En nu en dames en heren, Bram Kuipers 1.44.609 en daarmee een 14e sneller dan René Hoogterp. En maar liefst 1,2 seconden op Mark de Vries die een zesde tijd heeft neergezet. Een prachtige pole position hier voor Bram Kuipers. En je zei het al Giel in het begin van de eerste race. Het is iemand om rekening mee te houden. Absoluut. Hij wil nog wel eens een momentje in de race meemaken. Maar het is een zeer snelle jongen. Absoluut. De eerste pole position voor Bram Kuipers in deze Formule Renault 3.5. En meteen in de tweede race. Dat is een mooi begin van het kampioenschap voor hem natuurlijk. En kijken of hij de druk kan weerstaan van René Hoogterp, Robin de Jong, Robin Bouchon, Bram Beelen, Mark de Vries, Joost van der Stoep en Jan-Wim Ensink. Die allemaal achter hem staan en allemaal er voorbij willen. Dus dat belooft nog een prachtige eerste stint te worden van deze hoofdrace. Absoluut. Het gaat er natuurlijk wel om, vooral die eerste ronde is, want we hebben het net al gezien toen de baan echt volledig was ingerubberd, hoe lastig het is om toch nog niet volledig opgewarmde bandjes iemand proberen in te halen. Dus dat zal vast even een aantal spektakelmomentjes gaan opleveren.
Maar ja, hoe minder grip er op dit moment op de ideale lijn is, hoe dichter dat ligt bij het gripniveau van naast de ideale lijn. Dus in dat opzicht kan het toch een interessant gegeven worden, inderdaad. Absoluut. Leuk om te zien, Bram Kuipers op pole position. Voor de grote kampioen in spe, René Hoogterp. En natuurlijk ook Robin de Jong, die ook verschrikkelijk snel is. En dicht bij de tijd van René Hoogterp kwam. Een verrassende vierde plek ook voor Robbie Bouchon. Dan op plek nummer 5 gastrijder Bram Beelen. Met op plaats nummer 6 Mark de Vries, die veel goed zou willen maken in de hoofdrace. Joost van der Stoep dan op nummertje 7. En op nummer 8 is het dan Jan Wimensing. Toch wel een beetje teleurstellend eigenlijk. Ger Peters dan op nummer 9 en de top 10 wordt gecompleteerd door Twan Capelle. Zien we dan daarachter nog Jeroen Brink op nummer 11 staan. Ger Heuts op nummer 12, Nico Kuitums op nummer 13, Robert Bults op nummer 14. Dan Wouter Sonderwal en Maurice Willems van het IJmuis F1-Cast Racing Team op 14 en 15. 15 en 16 moet ik zeggen. Completeren daarmee het complete veld voor de tweede race. Op dit moment zijn de heren bezig om het gripniveau van de baan omhoog te krijgen in de warming-up. Rondjes rijden, rondjes rijden, rondjes rijden. Dat is het geheim van het succes van iedereen. Absoluut. Dan kijken we eventjes met Jan Wim mee. Die verslikt zich in de eerste bocht. Weet hem wel mooi op de baan te houden. En die kan zijn weg weer vervolgen zonder schade. Maar goed, het gaat nou helemaal niet om de snelle tijden of wat je wel of niet doet. Het gaat erom, inderdaad wat je al zegt, dat er gewoon wat extra rubber op de baan komt. Zodat je zo meteen lekker kan rijden. Ja, het gevoel van de baan tot je nemen nu. Je hebt natuurlijk maar 3 rondjes kunnen rijden net in die kwalificatie. Terwijl Mark de Vries en Jan Wimensing met elkaar aan het vechten zijn. Of ze voor de eindoverwinning van het kampioenschap aan het vechten zijn. Ik zag het inderdaad. Een beetje een dreigende beweging van Mark de Vries. Van even ja. Jouw kant op, waar Jan Wim weer op reageert. Dus ze zijn leuk met elkaar aan het spelen. Oeh, en daar gaat het helemaal fout. Terwijl Jan Wimensing zijn auto compleet afschrijft op een stilstaande auto daar. Ja, als ik mij niet vergis was dat Bram Kuipers. Bram Kuipers die daar stil stond. Of hij is natuurlijk snel terug naar de pits gegaan, van dat was ik niet. Ja. Inderdaad, hij staat niet meer op de baan. Jan Wim die heeft moeite om zijn auto weg te krijgen. Hij mist natuurlijk ook een linker voorwiel. Ja, en normaal gesproken zou dit natuurlijk een groot drama voor het team van IKEA Racing zijn. Als dit 1 minuut 40 gebeurt voor de start van de race. Maar goed, dat hoeft hier gelukkig niet, want hij lost het simpel op met een druk op de knop van de escape. Laten we het hopen. Dat het daarmee gefixt is, ja. De monteurs hebben nog nooit zo snel hun werk kunnen doen en de wielen zitten er allemaal weer aan. Maar dat was nog even een mooi spectaculair moment voor het aanvangen van deze race. En laten we hopen dat we dat soort dingen niet gaan zien in de race. Want dat zou jammer zijn als mensen op die manier uit moeten vallen. Al blijft het natuurlijk altijd spectaculair om dat soort dingen te zien. Inderdaad. Nou, hebben jullie waarschijnlijk al een paar keer ons horen praten over de gastrijder Bram Beelen, om maar iets te noemen. Ja, dat is mogelijk. Ook jij kan bij ons gastrijder worden. Het is een simpel dingetje van eventjes aanmelden op www.svn.nl. En heb je de software, heb je een stuurtje? Ik zou zeggen, kom kijken, kom de filmpjes kijken, vraag langs en je bent van harte welkom. Absoluut, het is de absolute goedkoopste vorm van autosport en het meest realistisch wat het dichtst in de buurt komt van het echte autosport. En het is voor dat er gaat een prachtige hobby om erbij te doen. En eigenlijk iedereen die gek is van autoracen, ja, die moet dit gewoon minimaal een keer gedaan hebben. En het leuke bij SVN is dat we het op een toch wel redelijk professionele manier proberen aan te pakken. Zoals je dat nu ook ziet met het live uitzenden van de races. Die je vervolgens met de hele wereld kan gaan delen. En kan laten zien wat je allemaal wel niet hebt gedaan met deze prachtige verschillende auto's. We rijden ook verschillende kampioenschappen. Naast deze Formule Renault 3.5 hebben we ook nog een Tourwagenkampioenschap. Een Clio Cup kampioenschap. En ook nog, nou ja, dat was hem. Die drie. Dat zijn de kampioenschappen waar we ons in opmaken. Terwijl wij ons ook opmaken voor de start van deze 40 minuten durende race. De heren komen rustig aanlopen bij de auto die op de startopstelling staan. Gaan we eens eventjes
Kuipers in de gaten houden. De opwarmronde is begonnen. Inderdaad, Hoogterp moet volgen. En dat zal hem vreemd zijn zo in deze race setting. Zeker voor zijn teamgenootje binnen het andere Gencore team. Team nummer 2, Bram Kuipers, die hem prachtig voor hem wist te kwalificeren. Eens kijken hoe goed Bram de druk kan weerstaan van de grote baas Hoogterp. Ja, want in de voorbeschouwing werd er al af en toe gegeind van... Hey, Bram Kuipers, Robin is faster than you. Can you confirm? Ja. Nou, hier is de ultieme test. Ze zullen er nog wel meer namen vallen. Gaat hij inderdaad zonder veel moeite aan de kant? Of gaat hij echt met hand en tand zijn plaatje, zijn eerste positie verdedigen? Inderdaad, dat ligt aan het karakter van Bram en de rest van de mannen om hem heen, hoe daarmee omgegaan wordt. Ik weet wel dat we binnen ons team daar eigenlijk nooit hele concrete afspraken over maken. Maar het aan de rijders zelf laten hoe ze daarin staan. En als ze denken van nou, het is prima. Je komt er maar voorbij als je kan. En anders maar niet, dan mag dat net zo goed. Want het gaat uiteindelijk toch gewoon om het racen. Ja. Al kan ik me ook voorstellen dat je, als het moment draai is voor het kampioenschap, dat je zegt, joh, ik gun jou die plek meer dan dat ik per se die race moet winnen. Maar bij winnen van een race ligt dat misschien soms nog wel wat gevoelig. Een vierde of een vijfde plek is al wat anders natuurlijk. Ja, absoluut. Nou, maar in dit geval, ik zou hem lekker laten staan, Bram. Inderdaad. Ik wilde net zeggen, in R-Factor 1, de voorloper van R-Factor 2 waar we nou mee rijden, was er geen dynamische lijn. En dat betekende dat op elk plekje van de baan was evenveel grip. Dus daar kun je inderdaad eventjes... Als er iemand sneller is, dan komt hij er toch wel voorbij. Is het niet binnendoor, precies, is het wel buitenlangs. Maar hier bij R-Factor 2, dat is hier een lastig verhaaltje. Absoluut. Ja, teamorders zijn natuurlijk niet toegestaan. dus het is de vraag of dat ook echt gaat. Maar teamorders zullen er niet zijn. Het zal echt aan de rijder zelf zijn hoe ze daar in staan en of ze dat toelaten. Uiteindelijk gaat het om het racen en dat doen we allemaal voor onze lol. Dus dat zal wel goed gaan komen. Goed, ondertussen komen we de laatste bocht door. Nog de laatste burn-outs worden gegeven van de banden, de achterbanden. Auto's vallen in hun slot, letterlijk. Mooi uitzicht op het volledige startveld, inclusief de heren achterin. Iedereen start zijn opstartprocedures. De groene vlag wordt gezwaaid. En daar gaan de lichten aan. En als ze uit zijn, dan zijn we vertrokken. En is Bram Kuipers uitstekend weg. Maar ook René hoopt dat hij er meteen aan de buitenkant naast zit. En kan hij dat dan vast blijven houden? Dat is even de vraag of het ook achterin het veld allemaal goed naast elkaar blijft gaan. En dat lijkt het wel het geval te zijn. Oh, Hoogterp die er ook wel werkt. Gaat. Oh, in die achterin het veld gaat het toch weer fout voor een... Wat was het? Ik zag een groen-blauwe auto. Met de gele T-cam. Dus dat is dan van Gert Peters. Inderdaad, die moet achteraan verder starten. Terwijl voor in het veld het allemaal netjes op elkaar aansluit. Is het nog steeds Bram Kuipers die aan kop leidt en zelfs een klein gaatje geslagen heeft daar achter toe. Inderdaad, Mark de Vries, een hele goede start gehad. Mark de Vries die inderdaad ook wel zijn duvel uit een doosje weggekomen is. Daar zelfs al René Hoogterp onder druk zet en er voorbij gaat. Sowieso, dit had ik niet verwacht. Deze had ik ook nog niet aan zien komen. Hoogterp die erg voorzichtig doet. Maar aan de andere kant, zo ken ik Hoogterp wel hoor. Die al op het moment dat hij het vertrouwen in de auto heeft, dan gaat hij tot het grensje. Maar tot die tijd is het gewoon een hele voorzichtige rijder die liever even langer, wat langer achter iemand zit dan dat hij risico gaat creëren. Inderdaad, druk opbouwen. Kun je beter doen vanaf Mark de Vries die daar over de curbstones glijdt en snel het verliest bij het uitkomen van de bocht. En Hoogterp daar alweer bij. Goeie actie van Mark de Vries hoor, dat hij zover vanaf de zesde, zevende plek naar voren toe gekomen is. Robin de Jong die veel plekken verloren heeft, maar in de aanval zit. En weer, ja, die gaat voorbij aan Mark de Vries hoor. Dat zit dicht bij elkaar of die snelheid nou mee. Elkaar en die kan hem gewoon laten staan. Nee, remt eerder.
Het lukt hem niet. Robin de Jong die zal ook denken, we liggen nou 1, 2, 3, 4 met team GNCR. Laten we dit ja. alsjeblieft even zo houden. Inderdaad, Robin Persoon heeft wat, wat lucht moeten toelaten. Kan alleen maar toekijken op het moment. Robbie die heeft natuurlijk ook het momentje in die eerste race meegemaakt. Dus die en daar gaat Mark de Vries ook alweer een beetje wijd. Kan zijn plaats nog wel verdedigen ten opzichte van Robbie, denk ik. Nee, ja, net aan inderdaad. Net aan. Loopt nou eventjes iets weg van Robbie, dus heeft een betere exit gehad. Terwijl Hoogterep aansluiting vindt bij Bram Kuipers. Het kleine gaatje wat er was, is er niet meer. Ja. En zal nu de druk opvoeren. Toch nog eventjes wat meer richting achterveld. Want Robbie Persoon staat onder flinke druk van Bram Beulen nou hoor. Oh, Robbie remt zich een beetje. Gaat wijd het gras op. En dat is wel heel makkelijk plaatswinst voor Bram Beulen. En ook Twan Capelle er voorbij. Ja, want ook al is het een 3,5 liter motor met 480 pk. Als hij te langzaam, als je in een verkeerde versnelling zit of je schiet er vanaf, dan is de rest er zo voorbij. Inderdaad, terwijl Bram Kuipers nog steeds de leiding heeft, zal met het zweet tussen zijn tanden achter het stuur zitten. Oh, Bram Beulen die daar weer een stukje over het gas mee komt met opkomend rechtstuk, dat neemt niet veel snelheid mee. Is het wel Hoogterp die flink zit aan te kloppen bij Kuipers? Oh, en het gaat in het achterveld helemaal mis! Jan-Wim Ensing is betrokken, is slachtoffer. Slachtoffer van een heel klein miniem foutje van de Rottegraaf Alpha Racing. Ger Heuts ging net een beetje te wijd, krijgt overstuur. Oh, het is nog steeds dringen daar. Oh, met z'n vieren komen ze door de laatste bocht heen. Maurice Willems, ik zie Robert Bults. Dat gaat allemaal niet goed komen, ik geloof het niet. Oh, het gaat echt net goed. Het was wielbengend. Het was... Nou ja, laten we het op spektakel houden. Groot spektakel. Nico Kuipens is er goed mee weggekomen aan de voorkant. En rijdt nog achter Robert Bouchon. Maar Jan-Wim Ensing heeft gewoon heel veel verloren in deze eerste paar ronden van deze hoofdrace. En gelukkig voor hem duurt de race nog een goede 35 minuten. Als hij daar de auto dan niet ook bijna verliest. Oh, en daarachter in het veld zie ik dat daar nog een auto achterstevoren. Het was een andere racing team Southeast. Peters. Ja, Peters die inderdaad verloor. En moet dan ook Ger Heuts voor zich dulden. Maar het is nog steeds dringend geblazen bij Robert Bults, Maurice Willems en Joost van der Stoep. Inderdaad, want het lijkt erop dat Joost van der Stoep zo langzamerhand steeds meer gaat aandringen bij Maurice Willems. Terwijl ook Robbie Bouchon vol in gevecht is met Twan Capelle, die daar alle kanten van de auto probeert voorbij te komen. Zit daar nu wel aan de goede kant. Ik kijk even naast elkaar. Oh, en hij, dat doet hij toch weer heel mooi hoor, die Twan. Die laat hem heel mooi staan. Ja, precies daar waar het kan. En dan kan Robbie niet anders dan hier blijven volgen. En dan is even afwachten of hij genoeg vleugel heeft om er nu voorbij te kunnen. Hij zit nou aan de binnenkant, net met zijn voorwieltje erlangs. Dus in theorie zou hij dit moeten kunnen houden. Ja, oeh, met z'n tweeën door de laatste bocht is toch ook nog maar net aan allemaal hoor. Ja, en Robbie die kan zijn lijn houden. Helaas net niet, die gaat iets te wijd, neemt wel iets meer momenten mee. Dus kan hij weer in aanval in bocht 1. Dat zal lastig worden. Het zit vlak bij elkaar. Nee, nou, jezelf niet gek laten maken. Maar het lijkt toch dat Bouchon hier een mooie plek gewonnen heeft. Ja, en vooraan het veld. Het is nog steeds Bram Kuipers hoor. We gaan eens even kijken. Het rijdt nou wel aan een treintje. Dus laten we eventjes vooraan bij het veld blijven. Een mooi beeld van de groene, oranje en de blauwe Gencore auto. We gaan even aan boord zitten bij Robin de Jong. Die zit natuurlijk eerste rang voor het gevecht tussen René Hoogterp op plaats 2 en Bram Kuipers op plaats 1. Inderdaad. We zetten gewoon eventjes de inputgegevens zoals het gaspedaal en de G-krachten erbij. Dan kunnen we even meegenieten. Dat is wel zo leuk. Heb je een beetje een beeld wat hier de rijders inderdaad moeten doen?
en welke snelheden hier ook meegaan. Dan zie je dat het aardig oploopt richting het eind van het rechte stuk. Robin die heeft duidelijk een andere versnellingsbak gekozen dan René Hoogterp, want die rijdt bijna 10 km per uur harder. Komt ook ziende ogen dichterbij. En Hoogterp verliest daar inderdaad een hoop terrein in dat stuk. Dat lijkt waarschijnlijk ook de bottleneck van Hoogterp te zijn. In dit gedeelte van het circuit, het bochtige gedeelte, daar komt hij weer in de buurt van Kuipers. Maar hij verliest dat op dat rechte stuk. Inderdaad. Nou is het wel heel goed te zien dat momenteel de eerste bocht nog niet vol gas is. Inderdaad, ja. Dat kan ook niet, want die auto die is natuurlijk veel zwaarder voor alle brandstof die ze bij moeten hebben. Ja, dan zal het ook vooral na de eerste pitstop blijken of de nieuwe banden dan hun werk daar kunnen doen. En rondetijd omlaag kunnen. Inderdaad. En meteen een ander vraagteken dat bij me opkomt is, zijn er teams die ervoor kiezen om slechts twee banden te wisselen? Zover heb ik niet getest, dus ik heb geen idee of het uitmaakt of ze vier wielen tegelijk kunnen doen of per kant wisselen. Qua tijd maakt dat niet uit. Dus het is hetzelfde principe als bij Formule 1, dat alle vier wielen tegelijkertijd verwisseld worden. Dus twee wielen verwisselen, dat brengt je zeker geen tijdvoordeel. Dus lijkt ook geen handige optie om dat te doen. Nee. Behalve dan het feit dat mochten je voorbanden zo langzaam slijten, dat je ervoor kunt kiezen om vast met opgewarmde bandjes dat zou de kunnen, baan ja. weer op te sturen. Dat zou kunnen. Kijk, en hier gaan we het verschil zien richting het rechte stuk. Waar Kuipers gewoon weer weg gaat lopen bij, of is dat nu gezichtsbedrog dat nu meevalt? Nou, het is in ieder geval Robin de Jong die daar wel weer aansluiting vindt. En als Robin de Jong dat in zijn eigen ronde beter kan voorbereiden op dit rechte stuk, kan hij proberen daar zelfs een aanval te plegen op Hoogterp. Hij kijkt wel regelmatig eventjes van, let op meneer ja. Hoogterp, we zitten er wel. Dus jij maakt een foutje en ik ben er voorbij hoor. Hij is ook goed om te weten dat de heren elkaar ook kunnen verstaan. Die kunnen met elkaar praten tijdens het racen. En dat levert vaak nog wel eens hilarische momenten op aan zich. Maar het geeft ook wel waardoor je bepaalde acties kunt zien aankomen of op elkaar kunt voorbereiden. Absoluut. Iets wat ze wellicht in de echte autosport ook eens zouden moeten doen. Ja, maar ik denk... Dat is natuurlijk iets competitiever en ik denk dat ze dan er gebruik van maken. Dan gaan ze al roepen van, hey, ik zit er langs, terwijl ze er nog niet langs zitten. Dat zou natuurlijk ook kunnen, ja. Ik zou dat wel doen, ja. Ja, natuurlijk, logisch. Als het mag, dan maak je er gebruik van. Momenteel zit Robin de Jong toch iets beter bij dan voorgaande ronde, dus... Het is inderdaad even aankijken of die daar vooral deze combinatie goed door kan komen. Dat is toch wel de sleutel van het rechte stuk. Als je deze bocht goed mee kan pakken, en dat lijkt hij wel beter te doen dan Hoogterp. Maar het gat is nog steeds vrij groot, hoor. Ja. En het verschil is niet groot genoeg om er echt naartoe te kunnen rijden en er voorbij te komen. Nee. Het is alleen maar aansluiten en meer niet. Zo zie je, Robin die heeft wel een hogere topsnelheid uiteindelijk op het einde van het rechte stuk. Maar zo heeft René Hoogterp een hogere exit speed. En al die snelheid neemt hij natuurlijk ook al mee het hele rechte stuk. Precies, toch wel het geheim van het snelle autoreizen is natuurlijk niet zozeer zorgen dat je hard de bocht ingaat, maar vooral dat je hard de bocht uitkomt. Want dat neem je allemaal gewoon als bonuskilometers mee het rechte stuk op. En na elke bocht komt een rechte stuk, hoe kort die ook is. Inderdaad. Nou goed, ik verwacht dat de top 3 zo wel eventjes door zal blijven rijden. Oh, hier maakt Hoogterp even, Kuipers een foutje. Oh. Ja, en daar is hier Robin de Jong. Ik wilde net de lachende derde. Ik wilde net wegsappen. Ik ben blij dat het niet snel genoeg ging. Daar is Bram Kuipers die daar een foutje maakte, wat overstuur kreeg bij het uitaccelereren van de bocht. Daardoor moest Hoogterp ook liften en kon Robin de Jong als een derde hond er prachtig voorbij en leidt nu deze hoofdrace van
de race op Sebring van de Formule Renault 3.5. Leuk dat je er bent trouwens, leuk dat je er live bij bent en anders wellicht een herhaling zit te kijken. Kijk ook vooral andere races die we gereden hebben in het verleden. Altijd vermakelijk om het commentaar erbij te horen en te zien. Spannende races die vaak spannender zijn dan de echte races. En nou ja, jij kan erbij zijn als je wilt. srvn.nl, daar kun je je aanmelden en dan zien we je de volgende keer erbij. Inmiddels lijkt Robin de Jong gewoon weg te kunnen rijden. Dat lijkt het wel een beetje op dat hij nou gewoon van René weg kan rijden. Nou is natuurlijk de vraag, wat is de strategie? Is René Hoogterp van plan om heel lang door te blijven rijden op dit setje bandje om vervolgens het laatste 10 minuten kwartier een en al kwalificatierondjes eruit te rammen? Ja. Terwijl we zien dat Maurice Willems en Joost van der Stoep uitgevallen zijn. Joost van der Stoep met een kapotte auto en Maurice Willems met een onbekend probleem. Wouter Sonderwal nog steeds rode lantaarndrager van het veld achter Ger Heuts. En is het Jan Wim Ensing op dit moment op een zeer teleurstellende 8e positie. Komt er niet bij. Ja, laten we ook niet vergeten dat hij in een behoorlijke crash heeft gezeten. Dus ook al zijn die auto's heel stevig, hij gaat er gegarandeerd last van hebben. Absoluut, want hij is wel bijna een seconde sneller dan zijn voorligger Twan Capelle. Maar ja, met een goede 6 seconden verschil is dat toch nog wel eventjes voordat je dat dichtgereden hebt. De stand op dit moment, Robin de Jong dus op kop met een seconde voorsprong op René Hoogterp. En vlak daarachter met een kleine 19e is het Bram Kuipers op een derde plek. Bram Beelen heeft dan een gat van bijna 6 seconden op een vierde plek. Met daar vlak achter Mark de Vries en Robbie Bouchon. Twan Capelle, Daniel Mensing, Nico Kuitums op de 9e plek. En op de 10e plek is het Robert Bults. Met daarachter nog Ger Peters, Jeroen Brink, Ger Heuts en Maurice Wouter Sommel. Inderdaad, ik ben momenteel eventjes met Twan Capelle mee aan het kijken. Die is in de aanval bij, dan moet ik weer eventjes bijzoeken, Robert Bults is dat geloof ik. Robbie Bouchon zou dat zijn denk ik. Dan is het natuurlijk Ger Peters die ik bedoel, die in de aanval is bij Bults. Het blijft ook lastig, die kleurtjes. Ja, zeker van dit team zo blijkt. En is in de afgelopen paar rondes is hij toch zeker een paar autolengtes er naartoe kunnen rijden. Ik vind hem alleen een beetje onstabiel lijken op de rechte stukken. Dus ik ga eens heel eventjes aan boord zitten. En je ziet inderdaad de vele correcties die meneer Peters moet toevoegen om maar de bocht door te komen. Oké, dat zou kunnen wijzen op problemen tijdens deze race voorlopig, maar wat dat dan precies geweest zou moeten zijn? Ja, ik denk dat het is. Volgens mij staat zijn stuur ook niet helemaal recht meer en spoort zijn auto dus gewoon niet optimaal meer. En dan kan het heel erg tricky zijn. Dan wordt het nog langer 25 minuten voor hem. Toch is hij wel snel onderweg. Miste daar wel even zijn momentum. Met een auto die onvoorspelbaar achterweg wil springen, dat doet hij het toch zeker niet verkeerd. Absoluut, hij heeft de afgelopen ronde zelfs de snelste ronde gereden, van 1.44.9. Dat is zeker niet verkeerd. Terwijl Robert Bults rond de 1.45.9 rijdt zo'n beetje, dus duidelijk sneller Ger Peters hier in dit geval. Terwijl op dit moment... Ja, ga maar. Bij mij meteen een vraagteken. Als Ger Peters de snelste ronde rijdt, no offense richting die man, hij is niet de snelste op de baan. Nee, zeker niet. Het is zijn eigen persoonlijke snelste ronde geweest. Oh, zo bedoel je. Ah, oké. Okay. Twan Capelle lijkt op dit moment de... waarom zie ik hier... Ja, Twan Capelle is in de pitstraat. Is zijn pitstop begonnen. Inderdaad, we zien de voor- en achterwielen omhoog gaan. Daarmee de allereerste Formule Renault 3.5 rijder van dit seizoen.
die hier een pitstop gemaakt heeft in officiële racetrim. Nu goed aan de buitenkant blijven en niet te vroeg willen insturen. Een raar punt wel, een beetje deze exit vanuit dit circuit, want de witte lijn loopt dat hele stuk door. Inderdaad, en die mogen ze niet overschrijden. Net zoals in het echte wegverkeer. Het is een dubbele doorgetrokken lijn. Precies, dus pas op het moment dat die enkel wordt, dan mag je je op de lijn invoegen. Maar ook dat is een linkpunt, want dat is precies de racelijn waar men turn 1 bijna vol gas doorkomt. Inderdaad, we hebben het net toen de camera's even uitstonden nog kunnen meegenieten hoe Robbie Bouchon en Jeroen Brink zo elkaar tegenkwamen. Meneer Brink die de pitstraat uitkwam en op race snelheid, op zo hoog mogelijke snelheid probeert te rijden. En Robbie die nog veel harder door die bocht kwam. Ja, en dan kom je elkaar een keer tegen. Precies, daar is niks aan te doen. Het is het moment van daar zijn en dan kan er maar eentje rijden. Robin de Jong, want ik ben nog steeds de leider van deze wedstrijd, heeft 1,8 seconden voorsprong op René Hoogterp. Ja, we hebben het gezien waar het verschil tussen Hoogterp en de Jong zit. We zijn intussen ook de inhaalactie van Gert Peters op Robert Bults verloren uit het oog. Maar dat is inmiddels wel gebeurd. Gert Peters is zelfs momenteel in de aanval sorry, bij Nico Kuitens. Nico maakt een foutje, daar heeft Ger een beetje last van, maar die blijft er verstandig genoeg gewoon rustig achter zitten. De verrassende transfer van Nico Kuitens naar het team van Rottegraaf Alfa Racing. Het sympathieke team wat over het algemeen bemand wordt door de heren Ger Heuts, zoals dat in dit geval ook is, en Wilco Smit. In dit geval kon Nico instappen in deze geel-witte, zwaar door bier gesponsorde auto. Oeh, gaat daar wel wijd. Ja, maar wederom Gert Peters die goed op zit te letten. En... Ja. Maar ja, dit vindt Gert Peters natuurlijk niet zo heel fijn, want hij is de snellere en hij kan hem zo voorbij gaan. Maar als je dan... Jeroen Bink staat naast de baan, die heeft een probleem gehad, staat daar stil. Wat gaat hiermee gebeuren? Kan hij nog door? Is hij gespind? Wat is hier precies geweest? Maar hij is in ieder geval op dit moment teruggezakt naar de laatste plek. Terwijl ook Robbie Bouchon de pits in rijdt. Ik hoor zijn hele motor niet eens. Dus. En Mark de Vries ook trouwens. Nee, dus het lijkt dat... hij heeft gegeven inderdaad op. Jeroen Brink gaat terug naar de pit, is uitgestapt. Terwijl Bouchon en de Vries allebei op dit moment in de pit staat staan. En voor in het veld... Ja, nog steeds Robin de Jong en Hoogterp. Robbie die kan weer door. Gert Peters komt pits in. En zo zijn de eerste pitstops op dit moment gaande. En daar zien we inderdaad het moment dat je weer de baan opkomt en er rijders in de buurt zijn. Gaat het dit keer wel goed met Bouchon weer terugkomend in het veld. We zitten ook precies op de helft van de wedstrijd. Nog 20 minuten te gaan. Dus het is nu weer een soort van sprint. Naar de finish toe. En ik denk dat Gert Peters ook... Ja, Gert Peters die heeft de pitstop gemaakt en die komt nou ook alweer de baan op rijden. Dus die heeft ervoor gekozen van nou, ik ga wel een rondje eerder dan Nico Kuitens, want dan kan ik hem via de pitstraat inhalen. Precies, dus is het even de vraag of Nico meteen meeklapt en de volgende ronde ook de pit in staat. Dat zou dan de meest tactische beslissing van hem zijn. Om te kijken dat hij daar niet te veel tijd mee verliest. En hem toch gewoon voor de auto kan houden. Want nu is de auto van Gert Peters natuurlijk ook nog met de koude banden die eronder zitten. Ja, inderdaad. Je moet niet denken van ik rijd twee rondjes door. Want dan heeft Gert Peters goed opgewarmde verse rubber eronder zitten. En dan kun je het verschil gaan maken. Precies. Dus als hij wil, dan als hij slim is, dan duikt hij nu meteen ook de pitstraat in. En dan kan hij erachter gaan. Terwijl Bram Beelen op dit moment de eerste van de top 4 is die ook naar binnen komt. Heeft wel veel achterstand hoor, is 13 seconden achter op Robin de Jong. Kan daar niet heel veel meer in doen. Jan Wim Ensing overigens wel weer aardig opgeklommen naar de vijfde plek. Maar is ook nog dik 10 seconden achter Bram Beelen. Die trouwens ook de pits in gaat. Jan Wim Ensing op dit moment door de pitstraat rijdend op de pitlimiter.
Bram Beelen is ondertussen alweer vertrokken. Ik zit ondertussen weer even naar de kop van het veld te kijken. Maar Hoogterp die volgt gewoon heel mooi, eigenlijk op dezelfde afstand, Robin de Jong. Die zit niet te pushen, die rijdt er niet naartoe, die rijdt er gewoon rustig achter. Zou een tactisch spelletje nog kunnen zijn tussen de heren van Gencore Racing. Gencore Motorsports moet ik officieel zeggen. Mark de Vries toch weer wat teruggevallen naar de 8e plek op dit moment. Achter Robbie Bouchon met de Venkels Devils racebolide. Dus op dit moment is het vooral de top 3 die het moet hebben van de Gencore Motorsports heren. Geen slecht uitgangspunt overigens natuurlijk. Absoluut niet. Sterker nog, het beste wat je je kan voorstellen natuurlijk. Daarbij opgeteld, in principe zijn ze nog in één beeld te vangen. Bram Kuiper ziet ze nog rijden. Absoluut. Kon uiteindelijk de druk toch niet weerstaan. En moest zijn meerdere erkennen in de heren Robert de Jong en René Hoogterp. Desondanks een prachtige derde plek op dit moment op zijn konto. Nico Kuitens is overigens blijven rijden. En ja, dan denk ik dat hij die plek wel gaat verliezen straks als hij terugkomt. Dat denk ik ook wel. Nico heeft natuurlijk is wat geklommen in de stand door zo lang door te rijden. Want Robert Bultzi heeft hij nog achter zich. Vlak daarachter zit Bram Beelen, geloof ik. Ja, die is precies achter Bultzi de baan opgekomen. Nico gaat naar binnen. Inderdaad. Eens even kijken waar Ger Peters dan op dit moment zit. Of die, was het Ger Peters of Twan Capelle? Daar weet ik het ook niet meer. Volgens mij was het Ger Peters. Toch, hè? Ja, volgens mij ook. Die zit nu achter op het circuit. Ja, dat is de vraag of het genoeg is geweest voor Nico Kuitens. Hij is op dit moment al voorbijgereden door Mark de Vries en ook Jan Wim Mensing komt eraan. Terwijl daar ook Ger Peters al in de laatste bocht zit op dit moment. Twan Capelle gaat nu over startfinish sterk. En Nico Kuitens rijdt nu weg uit de pit. Is het voldoende? Nee, het is niet voldoende waarschijnlijk. Voor daar is Twan Capelle. Nee, Ger Heuts die heeft hij nu niet. Ger Peters zit achter. Ja, het is hem gewoon gelukt hoor. Nico Kuitens. Oh, wat gebeurt er? Helemaal fout. Ze klappen er vol bovenop. Ger Peters, die moest natuurlijk eerder. Die kwam met een hogere snelheid eraan. Nico Kuitens moest eerder in de remmen met zijn koude banden. Inderdaad, en daar had waarschijnlijk Ger Peters helemaal geen rekening mee gehouden. Want ja, je wilde hem toch voorbij en jij zit al op het randje. Dus even kijken hierop. En het gevolg is een behoorlijke klapper, mensen. Kijken of Nico Kuitens zijn auto nog heel heeft kunnen houden. En Ger Peters natuurlijk ook. Nico Kuitens die schudt een beetje om te kijken of alles nog in orde is. We zullen eens eventjes aan boord gaan kijken. Zijn stuur lijkt nog wel op een rechte lijn nog redelijk recht te staan. Maar ook hij is een en al aan het corrigeren. Ja, dat kan ook niet anders dan met zo'n enorme klapper dat daar van alles scheef zit in die auto. Ondertussen zien we dat Ger sportief genoeg is om te zeggen van jongen, dit was mijn fout en kom er maar weer voorbij. Inderdaad, zo zien we dat graag. Ook bij het simracen zien we daar grote sportiviteit in terugkeren. Het was duidelijk dat het zijn fout was en dan hoor je daar ook geen plek mee te winnen. Had ook eventueel nog een protest kunnen zijn natuurlijk als je dat niet had gedaan. Ja, maar met dit gebaar lijkt dat inderdaad toch niet geonereerd, want hij heeft zijn eigen straf eigenlijk al ingelost. Precies, op dit moment is het eigenlijk alweer geregeld zoals het geregeld zou moeten zijn. Maar verliezen daar wel weer kostbare plekken mee waar de heren Twan Capelle en Ger Heuts in ieder geval van profiteren. Heeft ook René Hoogterp trouwens ondertussen zijn pitstop gemaakt en is het op dit moment Robin de Jong en Bram Kuipers die daar rijden. En is het even aankijken wat Robin de Jong gaat doen, of hij nu ook binnenkomt. Ik denk eigenlijk dat hij daar ook voor jou, hoor. Die komt ook inderdaad nu naar binnen toe. Zal zo weinig mogelijk tijd daarmee willen verliezen op deze baan met oude banden. En denk dat Bram Kuipers, nee, die rijdt nog even een rondje door. Ik ga snel aan boord bij meneer Hoogterp om te kijken. Die rijdt nu op het achterste rechte stuk. Op de Oelmanstreet. Ja, en dit is precies wat we net zeiden. Hè? Geen winst, geen verlies waarschijnlijk voor beide heren. Want Bram Kuipers, Ram de Jong, die rijdt nu weer de pitstraat uit. Daar nu langs het stoplicht.
dan heeft hij wat winst gehad ten opzichte van meneer Hoogterp. Want die komt nou pas bij de laatste bocht aan. Dus er zit natuurlijk een groot snel. Oeh, Hoogterp maakt een foutje. Oei. Hoogterp maakt een foutje. Een zeldzaam over foutje. Over de kop, helemaal stuiterend over de baan, zien we hem door het beeld stuiteren. En hij kan door. Ongelooflijk, wat een enorme, soepele auto's dit dan toch maar weer blijken te zijn. En zo blijkt maar weer, hè. Zelfs een ervaren, strakke coureur als Hoogterp, die door de wil om te winnen toch net iets te veel vraagt van zijn misschien nog net iets te koude bandjes bij die eerste bocht. Ja, je zei het inderdaad al. Het is een lastige bocht daar. Dat blijkt maar weer dat zelfs Hoogterp inderdaad zich daarin kan verslikken. Kostbare seconden gingen daar verloren voor hem en had Robin de Jong al een snellere pitstop en dus al een grotere voorsprong. Nu met een kromme auto zal Hoogterp het alleen maar moeilijker krijgen om die eerste plek daadwerkelijk een dubbel overwinning voor hem te laten worden. We gaan eventjes weer aan boord kijken. Van Rempels en stuur staat er ook redelijk recht nog. Terwijl Bram Kuipers nu ook zijn pitstop gaat maken, is daarmee de top 3, top 4 in ieder geval binnen geweest. En denk ik dat de meesten ondertussen al binnen geweest zijn. Ja, en het verschil tussen Kuipers en de Jong is op dit moment 22,8 seconden. Dus even kijken of Robin de Jong snel genoeg is geweest. Ja hoor, dat denk ik wel. Die komt nu het rechte stok erop. Oh, terwijl ook Robert Bults een probleem heeft met zijn auto en uitgestapt is. Ja hoor, daar is Robin de Jong voorbij aan Bram Kuipers. Makkelijk zelfs. En dat betekent dat René Hoogterp terug is gevallen tot P3, want die komt nou pas over startfinish. Inderdaad, Kuipers die profiteert van de grote klapper die René Hoogterp maakte. Maar Hoogterp zit er nog wel vlakbij hoor. Of heb ik nou iemand anders voor me? Nee, dat zie je goed. Dat is Hoogterp, die daar vlak achter Kuipers op dit moment weer hetzelfde moment heeft als begin van de race. Een klein gaatje naar Hoogterp en dit keer nog een keer mag proberen om de druk te weerstaan. Hier zie je toch ook al meteen weer het grote verschil tussen warme en niet waar en je koude banden. Want Hoogterp die remt zomaar een autolengte of 4-5 dicht. Ja. En dat is precies hetgene waar Ger Peters zich net helemaal in verslikte. Absoluut, absoluut. Enzing toch ook weer teruggevallen naar de zevende plek, het stop Malaise. Achter Mark de Vries en Robbie Bouchon. Bouchon die trouwens in de buurt rijdt bij Bram Beelen, maar daar vooralsnog geen echte vuist naartoe kan maken. Beelen die een beetje een saaie race kent, deze hoofdrace. Hij rijdt 3 seconden voor Robin Bouchon en 11 seconden achter René Hoogterp op dit moment. Hoogterp is zelfs met die zwaar beschadigde auto nog steeds dik in de aanval hoor. Hij zit vlak achter Bram Kuipers. Dat gaat nog een spannende laatste 10 minuten worden van deze race hier op het circuit van Sebring. Absoluut. Waar we naar de Formule Renault 3.5 hoofdrace zitten te kijken hier op deze zondagavond. En dat kan niks anders zeggen als wat een ballen heeft die René toch. Met die beschadigde auto vol gas. Vol gas, de eerste bocht door. Ja, machtig mooi. En je ziet ook het verschil nu dat het nog maar een wagenlengte is. En kan die dan hier al meteen de aanval inzetten met hem aan de rechterkant? Zet hij hem daarnaast? Nee, ze kijken wel. Maar Kuipers die daar een verdedigende lijn rijdt. En dat is nog wel tricky, want daar is weinig grip. Dus je moet daar nog voorzichtig mee zijn ook. Want kijk maar eens, dat heeft Hoogterp toch wel meer momentum de bocht uit. Ja, en nu is het ring hoor. Kan hij hem daar daarnaast zetten? Laat hij hem staan of doet hij dat niet? Dat doet hij al wijzelijk niet, want dat gaat ook eigenlijk helemaal niet daar. Nee, inderdaad. Wat overigens ook nog een lastige feature is van die Formule 3.5. Bram Kuipers maakt daarbij een foutje. Ja. Je kunt het nou misschien zien. Ja, hoor. Het achterste. Je hebt een uitlaatsysteem, laten we het zomaar noemen. Dat steekt als een punt achter de wielen uit. Dus als je denkt van ik kan nog iets dichterbij kruipen. Nee, dan zit dat je kan al niet tegen die andere auto aan. En dat kan voor behoorlijk hachelijke situaties opleveren.
Hier het rechterstuk op in de slipstream, in de uitlaat van Bram Kuipers zit daar een hoogterp. Maar het probleem van een hoogterp heet snelheid, topsnelheid. Ja. En dat heeft hij niet. Nee, die zal zich al een paar keer hebben bedacht van shit, waarom heb ik die laatste versnelling nou niet met één tikje langer gedaan? Inderdaad, inderdaad. Want hij is gewoon sneller, dat zie je aan alles. Maar hij kan er niet voorbij. Hij zal Bram Kuipers in een fout moeten dwingen, zoals hij dat in de eerste keer beginfase van de race ook gedaan heeft. Ja, en kijk eens wie daar achteraan komt. Dat is Bram Beelen. Nee, dat zie ik verkeerd. Nee, sorry. Dat is een achterblijver, denk ik. Bram Beelen die rijdt op de vierde plaats met strak daarachter Robbie Bouchon. Inderdaad, maar dat zit een goede 10 seconden hier achter het gevecht van Kuipers en Hoogterep. Kuipers weer verdedigende lijnrijden daar. Moet dan wel weer goed zijn lijn kiezen bij het uitkomen van de bocht, want daar zit Hoogterp op zijn kwivieten. En je ziet dat Hoogterp eigenlijk nog niks doet, alleen maar kijkt. Alleen maar laat zien, ik ben er. Pas op, als je ook maar één fout maakt, dan ben ik er voorbij. Hij zit nu psychologisch gewoon te mindfucken met Bram. Ik dwing je in een foutje. Ik ben er. Ga aan de kant. Ik ben sneller. Ja, inderdaad. Maar uiteindelijk gaat het daar ook om. Absoluut. Want... dat is het spel. Oh, Hoogterp. Te wijd daar bij het rechte stuk opkomend. En zal hier nu snelheid verliezen. Heeft dus daar wel behoorlijk last van qua snelheid. En je ziet meteen wat voor gat dat dan is. Even wat verder naar achteren gaan kijken. Robbie Bouchon die inderdaad nog steeds met een vrij solide race bezig is. Absoluut. Zijn teammaat Jos van der Sterren is er helaas niet. Dus hij zal er nou voor moeten zorgen dat het team de eerste punten binnenhaalt. Ja, en dat doet hij al niet onaardig. Dat doet hij zeker goed. Natuurlijk maakt er een grote klap mee in de eerste sprintrace. Heeft dat deze race nog niet mee hoeven maken en is solide hier achter Bram Beelen aan het meeliften met de lijn van Beelen. Het veld zit voor de rest redelijk ver uit elkaar. Veel rijders gewoon in hun eentje hun rondjes aan het rijden. En zit het inderdaad het gevecht vooral tussen Bouchon en Beelen, als dat al een gevecht is. En tussen Kuipers en Hoogterp. Met Robin de Jong toch wel fraai hier aan kop. Heeft goed kunnen profiteren van de situatie aan het begin van het moment waarop het fout ging voor Bram Kuipers. En heeft daarna de leiding eigenlijk ook niet meer uit handen gegeven. Nee, inderdaad. Die heeft geprofiteerd, gemaximaliseerd en die is nu bezig om het te controleren. Absoluut. Hoogterp hier weer proberen zoveel mogelijk slipstream mee te nemen van de Formule Renault van zijn teamgenootje. Subteamgenootje, zullen we zeggen. Het is iets warmer geworden inderdaad, zoals je al aangaf Giel, de verwachting. Het is op dit moment 27 graden buiten. En ook de baantemperatuur zit op 27 graden, dus wat dat er gaat... Zijn de condities op zich prima om in te racen? Oh, Hoogterp daar ook wel weer erg wijd. Met zelfs rook van de banden afkomend door het glijden van de achterkant. Ja, en zo zie je dat je op zich wel sneller kan zijn op het bochtige gedeelte. Maar als dat bochtige gedeelte niet ideaal is om in te halen, heb je daar dus niet heel veel aan. En zou je beter kunnen kiezen om misschien wat minder downforce mee te nemen, of in ieder geval een langere versnellingsbak, om dan toch het verschil te kunnen maken op de lange rechte stukken? Inderdaad, want daar komt hij gewoon net een fractie tekort. Er zijn ook rijders die daar het verschil in maken tussen kwalificatiesetups en de race-setup. Hè? Die dus qua kwalificatie zeggen ze, ik vind het fijn om op die bochtige stukken, zoals waar we nu rijden, om daar maximaal te kunnen profiteren. En dan heb ik niks aan een lang recht stuk.
Maar in de race, zoals we hier zien, heb je te maken met slipstream. Heb je te maken met auto's die voor je rijden. En als je dan kunt profiteren van een snellere rechte lijn snelheid, dan kan dat toch het verschil maken om uiteindelijk mensen voor te blijven of in te halen. Absoluut. Zo heb ik zelf regelmatig de verkeerde keuze gemaakt door te denken van, nou, ik ga wel voor een high downforce setup met een wat hogere topspeed, een lagere topspeed. Ja. Ja, als je kunt wel veel sneller zijn in de bochten, zoals je net al zei, maar als je ervoor zit en er komt een lang rechtstuk aan, dan komt hij er voorbij en jij kunt hem niet inhalen. Dus dan is het echt drama. Dan... Ja, maar goed, de moeilijkheid zit hem vaak ook wel weer dat als je dus minder downforce hebt, dat je dus de auto vaak ook lastiger te rijden is, zeker in het bochtige gedeelte natuurlijk. En zeker als het al... Oeh, daar, Kuipers maakt daar een foutje. Het bewuste foutje waar Hoogterp van profiteert. Absoluut, ja. En dan gaan we, denk ik, nou een oprukkende Hoogterp zien, hoor. Want Hoogterp die wil toch nog naar Robin rijden. Ja, daar heeft hij nog 3 minuten de tijd voor en 15 seconden om dicht te rijden. Dus dat gaat hem niet meer lukken. Dat gaat hem absoluut niet meer lukken. Maar pakt hij wel mooi de tweede plek over van Kuipers. Ja, mooi. Ach. Het werd hem eigenlijk een soort van cadeau gegaan door het foutje. Ik wilde het balletje al opwerken. Zien we hier de verkapte teamorders? een foutje. Erg goed gedaan. Zo goed kunnen wij ze nog niet uitvoeren in ieder geval. Nee, ik zet mijn vraagtekens erbij, hoor. Zullen ze eventjes dringend gaan ondervragen bij de persconferentie? Inderdaad, het was een discutabel moment, om maar even zo te noemen. Toch wel opvallend in de laatste 3 minuten dan, inderdaad. Ja. Maar goed, René Hoogterp, die kan niet het gaatje slaan wat ik had verwacht. Dus, nee, zeker niet. Want, dit had Bram weer niet moeten doen. Wel. Als hij dat niet had gedaan, dan had hij nog een kansje gehad. Dus inderdaad. Nou is het weer een rondje rustig aanhaken voor Bram en... De volgende rondje weer, want ik denk dat je bij René Hoogterp alleen maar op het einde van de Oelmanstreet, misschien nog bij het aanremmen van bocht 7, maar dan moet je ook al van hele goede huizen komen. Moet je nog wel een goede exit hebben in de bochtcombinatie daarvoor. En dan gaan we de laatste minuut in, dus zou het al kunnen zijn, om even kijken waar Robin zich op dit moment bevindt. Ja, ik denk niet dat hij nog een extra rondje kan gaan rijden. Dus dan hebben we al te maken met de laatste ronde. Oeh, die gaat daar wel overstuur de chicanes door. Die is al aan het showboten. Nou, inderdaad. Het publiek vindt het prachtig. Ze staan op de banken. En wij doen met ze mee. Ja. Want we hebben hier 2 prachtige races gezien met een hoop spektakel. Hier op het toch wel spectaculaire circuit. Ik kom hier graag, ik rij je graag op het circuit van Sebring. Altijd spektakel, gegarandeerd. Het is een geweldig circuit. Vooral omdat, ik persoonlijk vind die betonnen platen. De ene vindt het niks, maar ik vind dat juist de karakter van Sebring. Je rijdt letterlijk 1,1 kilometer over gewoon beton. Betonnen platen, zoals we dat in Belgische snelwegen ook herkennen. De tijd zit er inderdaad op, is dit de laatste ronde. Robin die komt bij de laatste bocht aan. Dus wat valt er te zeggen? Een prachtige overwinning voor Robin de Jong hier in het Formule 3.5 Renault kampioenschap. En hij is dolblij. Heel blij. Hij gooit hem dwars te in de muur. Is maar goed, zo willen we het op zich wel weer zien dat de mensen blij zijn met wat ze neerzetten. Prachtige overwinning voor Robin de Jong. Zijn eerste van dit seizoen natuurlijk en dat dan hier in deze race. En Hoogterp die komt inderdaad als nummer 2 over de finish. Bram Kuipers completeert het podium voor GNCR. Een prachtig mooi podium voor deze zwart-witte bolides. Met een 4e plek voor Bram Beelen. Hier keurige races gereden met Robin Bouchon. Uitstekend gedaan. Goede punten gepakt als enige piloot van het F1-cast Devils Racing Team. En Mark de Vries wordt dan, als het goed is, daar inderdaad de 6e. En een toch wel tegenvallend resultaat van deze Jan Mensing vanavond, eigenlijk de hele avond. Heeft en veel meegemaakt. Hij blaast zijn motor op. Ja, precies. Zou dat het probleem geweest zijn? Had hij daarom geen snelheid meer? Zat die motor gewoon al op het einde? Dat zou goed kunnen. Moet zijn auto hier dan nog alsnog parkeren?
En zorgen dat hij zijn brandvrije pak... Ondertussen zap ik even door naar Twan Capelle, die ook zijn laatste meters aan het rijden is. Inderdaad. En ook de zwart-wit geblokte vlag nou heeft gezien. Mooi resultaat ook voor Racing Team Southeast. Twan Capelle en Geert Peters op een mooie 8e en 9e plek. En volgens mij zijn ze daarmee... Oh, nee. En Ger Heuts rijdt op dit moment nog als laatste rijder actief op de baan Rottegraaf Alpha Racing. En zijn teamgenootje Nico Kuitum is een mooie 10e plek. En Ger Heuts sluit hem op een 12e plek af. En is ook Wouter Sonderwal gefinished op een mooie 11e plek met zijn IJmaus F1 Cast Racing Bolide. En hebben we daarmee inderdaad de laatste rijder Ger Heuts ook over de finish. En is iedereen veilig weer terug in de pitstraat. Ja, Giel, hebben we hier toch wel twee prachtige races gezien? Dit waren zeker twee plaatjes. Beloofd mooie beelden voor het komend seizoen. Dat we hier gaan krijgen bij SRVN in deze Formule Renault 3.5. En hebben we daar inderdaad de overwinnaar van de eerste race en de man met de klapper in de tweede race, René Hoogterep. Ja, goedenavond. Ik vroeg me af of jullie hem inderdaad gezien hadden. Maar we hebben hem vol in beeld gehad. Absoluut. Man, wat heb jij een race achter de rug, zeg? Vertel eens. Hoe is het? Ben je nog duizelig of gaat het weer een beetje? Nee, het gaat weer helemaal prima. Ik dacht echt, nou, dit is klaar. Dit is over. Maar toen eerst dacht ik, oké, waar land ik? Hé, dit is het circuit. Dat is mooi. Ja. Goede kant op. Hé, dat is ook mooi. Geen schade? Nee, geen vleugels eraf. Wel een auto die helemaal krom was. Bij het aanremmen dan dropt hij naar links. Maar ik ben blij met een tweede positie. Dus het is... Ik had dit van tevoren echt niet verwacht. En dat zeggen mensen. Ja, dat zegt hij al vaker. Maar ik heb echt heel weinig geoefend. Robin die had er echt de P erin dat hij de eerste race niet won. nu heeft hij het goed gedaan met race 2. Dus ik ben blij. Absoluut. We hebben mooie twee races gezien. Zowel... voor de overwinning van de eerste race die je eigenlijk redelijk eenvoudig naar je toe kon halen. Pole position gereden en toen meteen ook een gaatje kunnen slaan. Een weinig spannende race geweest, denk ik. Die eerste race was echt mijn beste race ooit. Ik denk dat ik gewoon vanaf de start en ik heb gezien wat voor racetijden ik deed. De beste stint was dat ooit. Dat was zo constant en lekker en het voelde gewoon prima. Maar die tweede race dat was zeker wat minder. Daar moest je ja. Ik dacht gewoon eerst even lekker rustig aan te starten. Even met z'n drieën een gat rijden. En dan gaan we er wel voor. Nou, toen maakte Bram een foutje. Ja. En toen dacht ik van, ik ga me niet aanvallen. Want Robin die wil heel graag. Want Robin wilde echt heel graag winnen. Dus die prikte me wel tussen. Dus ik dacht, ik mag wel even. Ja, en toen richting de pitstops. Toen moest ik even het ritme vinden. Kon ik wel een gat dichtrijden. Maar ik denk, ik ga maar weer wat eerder naar binnen. Voor de zekerheid. Dat we niet met z'n tweeën zo dadelijk in de pit staan. Nou, toen ging het dus fout met mijn outlap. Dus... Ach ja. Een enerverende avond. Twee prachtige races gezien. Gefeliciteerd met je overwinning en je tweede plek. En goede punten voor het kampioenschap. En wat dat er gaat, niks er mis mee. Zou ik jou kunnen vragen of jij ook Bram Kuipers en als hij er nog is, Robin de Jong even deze kant op zou willen sturen, dan pakken we die ook mee. Ik heb ze mee. En bij deze zijn ze er. Robin en Bram. Robin, jij als eerste. Gefeliciteerd natuurlijk met deze prachtige overwinning. Ja. Deze laatste race. Dankjewel. Ik moet zeggen, het was een beetje frustrerend avondje. Maar die laatste race ging eigenlijk alles perfect. Dus eigenlijk helemaal top. We begrepen dat je de eerste race ook graag had willen winnen. Gezien de tijd en moeite die je erin gestoken had om te trainen hiervoor. En wat gebeurde daar dat net niet lukte dan? Ja, ik weet niet. De snelheid die ik in de trainingen had laten zien, die was er gewoon niet. En ik moest eigenlijk zo hard pushen om René bij te houden, dat ging gewoon mis. En René die was gewoon constant net even sneller. En helaas, maar goed, dan word je nog tweede. Dus eigenlijk moet je daar nog tevreden mee zijn. Dat lijkt me ook. Er zijn nog 15 anderen die dat heel graag hadden gewild, denk ik. Dus in dat opzicht is dat zeker een mooie plek om de avond in ieder geval mee te beginnen. En dan vervolgens af te sluiten met de hoogste trainer natuurlijk. Ja, absoluut. Als je dan toch wint, kun je beter de tweede race winnen. Want daar pak je dan nog de meeste punten. Dus ik denk dat we het zeker als team ook helemaal goed hebben gedaan. Want we pakken toch twee keer een 1-2-3. Omdat in de eerste race natuurlijk Bram Belas gasrijder meedeed. Dus ja. Helemaal top.
Absoluut. En vertel eens even het moment waarop jij de overwinning naar je toe kon trekken, zeg maar. Wat gebeurde daar? Wat gebeurde? Want jij zat natuurlijk eerste rang tussen het gevecht van Bram en René. Ja, nou ja, ik bleef er een beetje achter hangen, omdat ik zoiets had van ja, misschien dat we bij de pitstops wel kunnen uitvechten, zeg maar. Maar eigenlijk verremmen beide heren zich. En normaal had ik misschien nog wel iets rustiger aangedaan, maar ik dacht van ja, als ik er nu voorbij wil, dan moet het nu gebeuren. Ja. En gelukkig liet René mij eerst leven en daarna ook Bram, dus ja. Ja, en ook qua pitstops kwam je wel redelijk goed uit, hè? Want we zagen dat je daar eigenlijk ook met gemak voor René kon blijven. Los even van zijn driedubbele salto met de achterwaartse flikvlak. Ja, die kwam daarna. Maar ik had wel echt. Dan had ik eventjes een paar tiende voorsprong, maar dan was ik het weer kwijt. En zeker tegen de pitstops aan was het toch. Kwam die toch steeds dichterbij. Maar ja, uiteindelijk ben ik ervoor gebleven. En ja, toen hoorde ik ook nog van die mooie salto. Ik hoop dat die mooi in beeld is geweest. Die is heel mooi in beeld geweest. We zaten net onboord met hem mee te kijken, want we hadden verwacht van volgende ronde komt Robin terug de baan op. Dus dan gaan we eens zien of ze elkaar tegenkomen. Dus die is heel mooi in beeld. Dus dat hebben we inderdaad kunnen zien. Nou Robin, in ieder geval bedankt voor deze mooie avond. We hebben genoten van je rijstijl en rijkunsten. Dus gefeliciteerd met je tweede plek en je eerste overwinning in dit kampioenschap voor dit seizoen. Heb ik nog wel eventjes een vraagje voor de man op nummer 3, Bram Kuipers. Ja. Hi. Was daar een teamordertje of was dat echt per ongeluk verremmen? Ja, Kuipers. Het leek heel veel op een teamorder, maar het was gewoon. Ik zei ook tegen iedereen van Jezus Christus, want ik was, denk ik gewoon qua tempo was ik misschien wel iets langzaam, maar René moest hem dan langs zetten. Alleen ja, ik weet ook niet waarom ik dat deed, maar ik raakte met mijn achterwiel het gras en ik was blij dat ik hem nog recht in het spoor hield, want ja, die jager die kan ook meteen 360 omdraaien en dan achteruit de bandenstapel in, dus ja. Maar het was verre van een teamorder, in ieder geval in race 2. Race 1 was ook gewoon die eerste fout die ik maakte was ook gewoon een fout van mezelf, want ik verremde me gewoon gigantisch. Ja, wat wel opvallend was dat jij in het vooral het bochtige gedeelte René redelijk makkelijk achter je kon houden. En dat hoogte bij gewoon snelheid tekort kwam op het echte stuk. Wat was jouw gevoel daarbij? Ik merkte dat op een gegeven moment wel. Bij sommige bochten kwam hij qua aanremmen kwam hij misschien wel iets dichterbij. Maar tractie wat ik vaak ook had, kon ik hem toch wel meteen wegtrekken. Waardoor hij dus niet heel snel in de slipstream kon blijven. Maar wat je ook merkte, als er eenmaal op het rechte stuk kwamen en hij zat er dichtbij, dan was het toch even billen knijpen. Maar we gaan niet gekke dingen doen door hem toch aan de binnenkant te zetten in de laatste lange bocht. Ik bedoel, dat gaat dan helemaal in tranen eindigen. Dus we hebben het gewoon fair gehouden. En ja, hij heeft het geluk gehad dat ik in de laatste ronde zo die fout maakte. Want anders was ik daar misschien wel voor gebleven. Ja, nou je hebt in ieder geval een mooie prestatie neergezet. Ja, ook gefeliciteerd met je allereerste pole position in deze categorie. Dankjewel. Erg scherpe tijd, heel mooi gedaan. Goed geprofiteerd van het momentum, denk ik, en van de condities op de baan. Dus dat heb je uitstekend gedaan. Dankjewel. Goed, heren. Ik weet niet of Giel nog vragen klaar had liggen? Nee, alle vragen die zijn gesteld. De rest ons eigenlijk alleen maar door iedereen te bedanken voor het kijken, voor het rijden, voor de gezelligheid, voor de competitie. En tot over 2 weken, 24 februari, schrijf het in de agenda, dan rijden we met deze auto's op Mills. Inderdaad. En ook namens mijn kant allemaal bedankt voor het kijken. Het was fijn dat je erbij was en veel succes en plezier in de toekomst. En natuurlijk, vergeet niet, srvm.nl als je zelf wil rijden. Ik zeg gewoon doen. Inderdaad, gewoon doen. Bedankt en tot ziens.